Hallo, ken je me nog? We hebben elkaar 10 jaar geleden ontmoet in een kamer. Alleen jij en ik in die kamer. En ik had een wit jurkje aan en jij zei dat ik er heel lief uitzag. Je zei dat ik eruit zag als een prinses. En je zei ook dat als ik groot geworden was, dat ik dan jouw prinses zou worden. En toen ik vroeg hoe lang ik moest wachten, zei je dat je 10 jaar later terug zou komen. En dat je dan een koninkrijk voor me zou kopen. Nou, die 10 jaar die zijn dus om. En hier ben ik. Kom maar op met dat koninkrijk.